Een sikkeneurige dag. Dat is zo'n stil mens. Ze zei vast niet veel tegen Giel. Moet daar stilletjes geweest zijn op Stijn. Weten wij toch niks van? Niet zo somber, meisje. Jij gaat nog lang niet dood. Daar heb ik nog nooit aan gedacht. En nou, denk ik er de hele tijd aan. Thank you.
Wat weet jij van dolle honden? Dat is niet veel. Als ik zo'n beest zie, dan zou ik hem met mijn eigen handen wurgen. Ik ben bang dat Giel net zo dol geworden is als die hond. Wat moet hij daar alleen op Stijn? Ik moet hem tegenhouden. Ga dan naar hem toe. Nee. Hij zal naar mij toe moeten komen. En als hij even koppig is? Hij komt. Ik ken hem. Hij zal willen vluchten. Ik zal het hem verbieden, maar hij zal niet doen wat ik zeg. Ik wist ook dat hij daar niet alleen was. Ik wou niet naar de kamer. Maar er was verder niemand. Niemand hield me tegen. Ikzelf ook niet. Ja. Hij zat daar. Tegenover me zat Aigi. En ze zeiden helemaal niks tegen elkaar of tegen mij. Zo stil allebei. Zo alleenig. En ze wisten niet dat ik er was. En ik wou zo graag dat ze wisten dat ik er was. Ik wou ook zo graag wakker worden. Het is wat een meid. Gewoon een nare droom. Als ik dood ben, ga ik dan ook zo stil in een kamer zitten in iemands droom? Van wie dan? We moeten de doden met rust laten. Ze laten ons niet met rust. Waar blijft Giel nou? Die komt. Wacht maar af. Je hebt je opgedoft. Dat voorspelt niet veel goeds. Je blijft zeker eten. Ik heb geen honger. Zo'n sterke kerel moet eten. Je bent veranderd. Een maand ouder geworden. Heb je al een huishoudster? Dat wordt dan tijd. Een man alleen, dat is niks gedaan. Ik moet geen wijf om me heen. Je bedoeling moet bestuurd worden. Niet door mij. Kom je terug? Op watersnood. Je zou weer moeten trouwen. Maar dat is nou nog te vroeg, niet? Dat is nou te laat. Ik wil alles kwijt. Alles wat ik nog niet kwijt ben. De hoeve, het vee, de grond. Stijn is dood en stil. Net als Aigi. Je zal verder moeten. Aigi is daar.
Daar weet jij van. Is het niet, moeder? Je hebt nog recht op je vaders erfdeel. Stijn kan een machtige hoeve worden. Dat is nou juist wat ik niet wil. Begrijp je dat dan niet? Ik ben je moeder. Je hebt de gehoorzaam. Ik wil alles kwijt. Zo staat het geschreven. Dat lees ik dan maar niet. Spot niet met de schrift. Als er met mij gespot wordt, wel. Wat zijn je plannen? Ik ga alles verkopen. Dat geld moet jij bewaren. Geef het aan Wieleke als ze trouwt. En jij? Ik ga weg. Weg. Van mijn erf. De hoeve. De zondagse preek. Van het spook in mijn bedstee. Als je maar niet denkt dat je wat achterlaat. Aigie blijft hier. In de graf. Ze zal niet met me meereizen. Maar je blijft wie je bent. De verdoemde zoon van Rijk Beyer. Ja. Een zwerver en een vluchteling zal ik zijn. De aarde die ik bewerk zal onvruchtbaar blijven, dat zei hij tegen me. Nergens mag ik blijven, mens. Begrijp je dat dan niet? Hier ben je geboren. Maar hier zal ik niet sterven. Ergens ver. Met een kluit vreemde aarde in mijn bek. Ik zal niet even dol worden als Aigie. Als Janus. Als die verrekte hond. Ben jij dan gebeten? En of. Lang geleden. Daar op die dijk. Daar moeten we niet over praten. Moeten we dan over zwijgen? Ik zal niet naar je wijzen, zoals Janus. En zeggen, het is gezien, vrouw, het is niet verborgen gebleven. Maar de Heer ziet alles. Hij kent de waarheid. De Heer is overal. De waarheid is overal. Snap je nou wat mij bezielt? Ik zal wachten. Op je terugkomst. Hoe oud wil je worden? Zo oud. Hoe oud zal ik dan zijn? Ouder dan mijn vader? Dat is nog ver weg. Dat is mijn doem. Ajus. Alles goed? Zijn wij nog altijd goede maatjes? Ook met de baas? Rare vent. Waarom zien we je nooit? Ben je niet vreselijk alleenig op Stijn, Giel? Nou, er is geen gezelligheid meer aan je. Zal ik bij je komen wonen op Stijn, Giel? Verdraaid Giel-Jan bij je, waarom zou je kwaad op mij zijn? Al een boerenzoon op bezoek geweest? Nee. Ze zijn bang voor watersnood. Pas maar op, anders zoekt moeder een Klaas met een wortelneus voor je uit. Stijn wordt verkocht. Met alle inboedel erbij. Dus vergeet mij maar. Kom je dan hier terug, Giel? Geef je dan niks meer om mij, Giel? Loop een kerel! Hoeveel koeien hebben jullie? Je weet toch wel hoeveel koeien er staan? Heel wat. Jullie zijn rijk, hè? Je weet niet veel, hè? Dat ben de moederszaken. Zij is de boer. De baas. Wat kom je eigenlijk doen?
was toevallig in de buurt. Het is al laat. Laat? De avond begint pas. Voor mij is de dag voorbij. Ik ga misschien naar de stad. Zo goed als zeker dat ik een mooi baantje krijg. Ik moet alleen nog een kamer zien te vinden waar ik piano mag studeren. Wat voor baantje? Slaap je eigenlijk? Daar. Hier? Je hebt daar niks te zoeken. Maak ik zelf wel uit? Wacht tot ik boven ben. Slaap je nou? Daar. Alle mensen tussen de spinnen. Dat is onze manier. Dan begrijp ik waarom er zoveel gevreeën wordt op het platteland. Wie zegt dat? Dacht je dat ik nooit iets hoor? Ben je bang voor me? Ben je bang voor je moeder? Maar niet voor mij. Dat zou ik dan wel zijn. Huh? Ben je hard, zeg? Waag het niet. Waag het niet om te gapen. En niet aan me komen. Ik wil niks met je te maken hebben. Nee, natuurlijk. Kan ik begrijpen. Niks, hè? Slomen. Ik denk toch zeker niet dat ik me inlaat met een of andere agrarische spillebeen. Slap ventje ben jij, zeg. Nou, adieus. Shh, je moet niet zo schreeuwen. Je moet je gedragen. Gelijk. De boerenpummels zijn niet te vertrouwen. Waarom niet? Willem, ik moet je spreken. Moeder, ze hebben ons gezien. Ik kom eraan, moeder. Zeg, je laat me hier toch zomaar niet liggen? De moeder mag je niet horen. Ik kom zo terug. Jij sliep nog niet, jongen. Nee. Giel was hier vandaag. Hij zei dat hij alles ging verkopen. De hoeve, het vee, de inboedel, alles. Komt hij weer om? Kaal wil hij weggaan. En dat mag hij? Wie houdt hem tegen?
Alles verkopen. En het geld? Dat geeft hij mij in bewaring. Het is zonde. Een machtige boer had hij kunnen worden. Heemraad. Net als zijn vader. Ik ga niet weg. Ik blijf. Jij bent zo dunnetjes, jongen. Want de Heemraad de dijken soms met zijn eigen handen beschermen. De mensen zien graag een sterke Heemraad. Hij moet weten, moeder, dat is de zaak. Hij moet meer weten dan anderen. Ik lees veel. Het is voor iets anders dat ik je moet spreken, Willem. Er moet iets geregeld worden. Giel gaat boeldag houden. Zijn spullen zullen... Wat is er? Niks. Ik zei, zijn spullen zullen bij opbod verkocht worden. En als ik ze voor hem wil bewaren... Ik kom zo terug, moeder. Dan zullen we iets moeten doen op die boeldag. We... Ach, mens. Je wordt oud. Ze laten zich niks meer in gelegen liggen. Wacht! Wacht! Wat moet ik met zijn moederskindje? Ook als Nol het hier gratis schenkt. Maar mensen, wat we ook zo langzamerhand een beetje te veel gratis krijgen, dat is regen. En daarom stel ik voor om onze verkoop voor te zetten onder de hooiberg. Kom op, Gerrit, kom op, mannen en wijven, boeren en burgers, staan jullie allemaal lekker droog? Ja! Kijk eens hier, wat een pracht van een linnenkast. Dat is geen stadse onzin. Dat is oerdegelijk boerenhandwerk, mensen. Daar kunnen jullie spulletjes in ademen. Wie biedt? 10 gulden. 10 gulden? Wat is nou 10 gulden? 11 gulden, wat koop je nou voor 11 gulden? 3 kaarsen en een pispot. 12 gulden, mensen, bewaar je geld niet in een oude kous. 13 gulden, 14 gulden, 15 gulden gebooien daar. 30 gulden. Daar staat iemand met verstand van hout, dat is een goed begin. Oh, 35 gulden gebooien hier. Laat je geld maar rammelen, dat is pas muziek. 40 gulden. 40 gulden gebouwen daar. Wie biedt meer dan 40 gulden, mensen? 40 gulden voor deze schitterende linnenkast. 40 gulden. Hé, hey, Klaas. Ken je je tekst niet meer? Kom op. Eenmaal, andermaal. Hoe was het ook alweer, zei je? Eenmaal, andermaal, verkoop. Goed zo, goed zo. Jullie zijn minder stom dan je eruit ziet. 45 gulden geboden. Mensen, deze kast kan tegen een stootje. 45 gulden geboden. Wie biedt meer? Eenmaal? Andermaal? Nee, ik wacht nog even, dat is de zonde. Was dat griep of was dat bieden? Mensen... Gerrit met het pennetje heeft 50 gulden gebracht. 50 gulden. Mensen, jullie zijn toch niet armer dan deze luizige pennenlikker? 50 gulden. Wie biedt er meer dan 50 gulden?
Niemand meer? Eenmaal. Andermaal. Verkocht. Ja, er is voor niks bij je. Voor deze mooie dag. We zullen er allebei wel bij varen. Wat moet die kriel aan met mijn kast? Het is jouw kast niet meer. Moet die kriel centen? Of biedt hij voor een ander? Hm? Ga eens vragen voor wie die biedt. Het zijn mijn zaken niet bij je. En ook niet die jouwe. Je kunt er nog één voor niks krijgen. Dan wordt het voor jou ook betalen. En dan nu, mensen. Deze prachtige klok. Hij wijst niet de juiste tijd aan. Maar hij is een tijd niet opgewonden. Maar hij kan lopen als een weduwe op zondag. We beginnen gelijk met... 12 uur staat daar. Is dat nacht of was dat middag? Koude mensen tellen hun geld om het warm te krijgen, maar geven niks uit. 11 gulden hier. Meneer de dominee die had gezegd, alles met maat en op zijn tijd. Mevrouw de dominee die heeft geschreid, want ze willen maatje op zijn tijd. Geef me er nog eentje, Nol. Ver van moeders weierokken is de stier dol aan het bokken. 17 gulden geboden hier, mensen. 17 gulden voor deze prachtige oude klok. Niemand. Eenmaal. Andermaal. 25. 25 gulden. Kinderen van een klerk kunnen al klokkijken als ze de wieg nog vol pissen. Een mooie klok voor een klerk. Het is nooit te vroeg om te weten dat het te laat is. 25 gulden, mensen. Eenmaal. Andermaal. Verkocht. Laat mij dat doen. Dat is geen vrouwenwerk. Een knecht heeft zich niet te bemoeien met de lui voor wie die werkt. Dat hout heeft je toch niks gedaan? Boeren zonder land. Net als je zoon. Op een dag ga je weer weg, dat weet ik. En dan komt hij terug. Het zou mooi zijn. Als ik een zoon had, dan zou ik die jongen aan jou koppelen. Of hij nou wil of niet. Maar je hebt geen zoon. Was ik maar mijn eigen zoon, hè? Een stuk jonger was ik dan. Zou dat niet aardig wezen? Maar ik ben een oude bokmeidje. Ik heb mijn horens al lang stuk geslagen. Een mens is zo oud als hij zich voelt. Een vierwijf. Ze is kwaad op Giel. Eenmaal. Andermaal. Niemand meer. Voor de derde maal. Verkocht. Deze zaag is warm tellen. Zeg er eens, Kramel, als je de borst wil hebben, dan piek je maar, hè. Pas op, Tienes, daar zit je never in. Als je geen wijf hebt, maar wel pijn, is klare je reinste medicijn. Maar als je geen pijn hebt en wel een wijf, dan smaakt de pap zuur door het gekijf. En wat hebben we hier, mensen? De brave Tera. Een mooie roodbonte. Laag op de poten. Foksel van de weduwvrouw. Bijen van Watersnood. Naar haar vernoemd. En even machtig en sterk. We beginnen niet met een kwartje. We beginnen niet met een gulden. We beginnen niet met 10 gulden. We beginnen niet met 100 gulden, maar we beginnen met... 150. 150 gulden. Dat zijn alleen de poten waard. Als het beestje kon praten, dan zou het zeggen... Ik was het liefje van Giel-Jan Bijen. Hij heeft me getroeteld en hij heeft me grootgebracht. 160 gulden. Wie meer dan 160? Laat die man zijn smoel houden. Praten is zijn werk, bij je.
Hij verkoopt je spulletjes, man, voor goed geld. 180 voor deze. Je zou eigenlijk niet meer moeten drinken. Jij wordt dol van dat hete vocht. Zwijg, man. Geboden wie meer dan 190 gulden, mensen. 200 gulden. 200 gulden. Dat is toch veel te weinig voor deze struizen daar. Kijk eens naar dat achterwerk. Jullie beledigen, Tera. 300. Dat kost je opgeld, baas. Kijk eens, de koe bloost ervan. Hé? Je bloost, hè? Maar 300 gulden is een mooie prijs. Een heel mooi prijsje. 300 gulden geboden. Wie biedt er meer dan 300 gulden? 400. Heb je genoeg van je wijf, Gerrit? Of word je hitsig van die zachte uiers? Beste mensen, binnenkort zullen we het wonder beleven van een koe die kan schrijven. 400 gulden geboden. Wie biedt er meer dan 400 gulden? Schenk bij, man. 400 gulden geboden. Niemand meer dan 400 gulden? Mensen? Eenmaal. Andermaal. Niemand meer. Voor de derde maal. Verkocht. Jou moet ik straks spreken, vind je? Ga terug naar je plaats, boer. En bemoei je niet met mijn zaken. Al zijn het jouw zaken dan. Willem, waar ga jij naartoe? Het is nou geen tijd om te vrijen. Mijn zaken zijn de jouwe niet. Laat moeder je niet zien, er moet gewerkt worden. Ze weet dat ik op stad aanga. Wat heb je daar te zoeken? Laat je niks aan. Of ga je naar het boelhuis? Maar pas maar op, Giel is sterk. Laat los, kwaaie meid, ik heb geen tijd. Dat rijmt. Kom nou, ik wil weten wat je in de stad gaat doen. Vraag maar naar moeder. Die zegt me niks, ik denk dat ik nog een kind ben. Denk ze soms verkeerd? Jazeker. Dan zullen jullie nog wel achterkomen. Nee, ik moet je niet mee. Kan je me niet houden, Willem? Giel is veel sterker dan jij. Dat heb jij niet te zeggen. Giel is ouder. Daarom won hij altijd als we vochten. Maar dat is nou voorbij. En nou ben jij sterker? Zeker. Op mijn manier. Giel zegt altijd, opscheppers, dat ben een bange krielkeze. Oude lange Janus die had kruid nog meid. Drie paar sokken droeg hij en een oud habijt. Dat is toch te simpel. Gerrit met een pinnetje heeft bijna alles opgekocht. Dat laat zich toch raaien, man. Hé, hey, door, bellen er nog koeken? Het verkocht is mooi geweest. Door. Ik heb al mijn tientjes nog op zak. Wou je al leren zwemmen, ventje? Nou, er zijn sterkere kerels als jij hebt mij verzopen, hoor. Nou, tot de volgende keer, hè. Kom eens hier, ja. Wij moeten praten. Dat zal niet gaan bij je. Zo zijn de regels niet. En die heb ik niet gemaakt. Zeur niet over regels aan, maar gat, dat soort regels. Goeiedag. Hé! Hey! Ik al die bordjes van je breken? Wie had alles gekocht? Voor wie moest jij zo'n soort optiera bieden, hè? Blijf staan! Dan roep ik alle honden uit de hel om je te verschuren. Tongen van vuur hebben ze, dus je zal smeulen en brandigheid. De duivel halen je! De zwarte dag, hè, bij je. Wat is een boer zonder land en zonder bezit? Toch lijkt hij op zijn vader. De machtige rijkbijen. Even groot en sterk. Die machtige heemraad. Ze zullen jou nooit meer vragen om heemraad te worden. Wie zijn jullie?
Ik ken jullie niet. Hij zal wel weer terugkomen op een goede dag. Een luizige knecht kunnen ze overal wel gebruiken. Manke Krelis, die zo 3 dagen lang. Toen was Krelis voor niemand meer bang. De boeldag is voorbij. Het zal best. De spullen moeten morgen gehaald worden. De koeien, de varkens, de tafels, de stoelen. Als de jongen terugkomt, zal hij niet zonder bezit zijn. Als hij het kon laten stormen, zou hij de hele boel met ons erbij laten verzuipen. Denk je niet? Ik ben geen heks die een duivel heeft gebaard. Let op je woorden, man. Stille Kobus die was zo bang voor vuur dat hij de brand stak in zijn eigen schuur. Het ruimpje is nu niet veel waard. Je mag je stuivers houden. Stuivers genoeg. Zeg tegen de weelbijen dat water vuur kan vreten. Maar vuur geen water. De dijk is te laag. Voor het rat. Voordat ik je een doodmap geef. Wij spreken elkaar nog. Hm? En dan eens zien hoeveel een simpele knecht voor een simpel rijmpje wil betalen. Heeft hij al gedronken? Nee, nog niet.
Ik moet hier niet langer blijven. Je moet niet weggaan. Ik ben aan die lelijke kop van je gewend. Het is beter dat ik ga. Een goede knecht kunnen ze overal gebruiken. Te veel ratten hier. Ik laat je toch niet gaan. Ik kan de boel hier niet alleen met Willem bestieren. Eens een verraaier, altijd een verraaier. Tijd niet gezien, Giel. Wat was dat voor handje klap met die muis? Wou jij Tera verzorgen? Het beest zal ziek worden. Ik ben geen verraaier. Ik ken niks zeggen. Je gaat pas als je van mij mag. Ik ben niet bang voor jou, Giel. Zeg eens, Willem, hoe kan ik weggaan als al mijn spullen in haar bezit blijven? Dat is jouw probleem. Bij het eerste bot van die arme tierengeklerk wist ik dat het moeder was. Jullie kennen elkaar. Ik heb je een keer bijna laten verzuipen, Willem. Ik kon er niks aan doen, Giel. Rijk bij je heeft je gered. Toen kreeg die kerel de smaak te pakken, probeerde je ook nog even een zeeman te redden. Beetje hoogmoedig was dat. Ze vochten met elkaar. Wist je niet, hè? Dat wist ik. Er was iets. Er was iets tussen moeder en die zeeman. Jij weet niks meer dan ik. Niks! Jij kent mij niet, Giel. Jij kent geen mens. Niks meer dan ik. Wat was dat met die zeeman? Vraag het aan moeder. Ik ben geen verraaier. Dat de bliksem watersnood mogen treffen. Fortman. Als er ene verraaier is, dan ben jij het. Je denkt toch zeker niet dat Giel komt? Hij zal toch wel afscheid komen nemen als hij weggaat? Als hij zin had om afscheid te nemen, zou hij niet weggaan. Giel? Nee, het is Willem. Oh, die. Wat heeft Giel toch? Wordt mij niks verteld. Valt er niks te vertellen. Hij denkt dat hij schuld heeft aan Aigi's dood. Dolle hond. Kan hij toch niks aan doen? Het was zijn hond. Van die zeeman gekregen. We moeten er niet over praten. Wat was dat voor een man? Gewoon een man. Zoals er zoveel zijn. Ik ga naar Willem. Willem? Vertel me over de zaken, Willem. Alles goed, moeder. Wat we hebben wilden, hebben we. Dat is dus geregeld? Het is geregeld. Ik zag Giel nog. Ik wil je zien, als je praat. Zei jij iets over Giel? Ik zag hem. Hij hield me tegen. Hij is mal als een kop geworden, moeder. Wat zei die? Hij zat als een varken. Hij weet alles. Dat Gerrit voor ons gebogen hebt. En nog meer weet hij. Hij kan alles meteen terugkrijgen.
Heb je dat gezegd, jongen? Lach niet. Ik zei, heb je dat gezegd? Ik leef nog, moeder. Is dat je antwoord? Mm-hmm. Ik zal een bord pap voor je maken. Ik wist dat je kwam. Ik weet nou waarom. Waarom dan? Om jou nog even te zien, meidje. Je gaat toch niet weg? We zijn waarachtig. Dat moet je niet doen, Giel. Het was jouw schuld toch niet? Jij hebt Argie toch niet gebeten? Sst. Niet over praten, meidje. Stink naar de drank, Giel. Meneer de dominee die het gezegd, wie drinkt verliest zijn tijd. Zou je voorzichtig zijn als je gebeten wordt of zo? Meteen naar meneer de dokter, denkt eraan. Zal ik met je meegaan? Oh, dat zou mooi zijn. En het zou niet mooi zijn. Wat moet ik hier? Op mij wachten. Willem, je pap is klaar. Jij. Toch. Als je iets doet, moeder, moet je het goed doen. Ik kwam niet voor jou. Niet voor Willem. Dat niet. Bord pap. Bewaar al mijn spullen. Voor Wieleke. En laat haar trouwen met wie zij wil. Al is het een luizige knecht. Al is het een tandeloze stadse klerk. Wanneer de notaris weet hiervan, regel het met hem. Meneer de notaris. Die het gezeid, Giel-Jan Bij is nou alles kwijt. Je bent zat, jongen. Hé, hey, als je goed luistert, kan je zijn stem horen. Is het niet, moeder? En allemaal vrome teksten. Giel-Jan Bij is nu alles kwijt. Zou hij het gehoord hebben? Toe, man, ga je roes uitslapen. Bazel niet. Niks aan de hand. Jij hebt het geld, ik heb het goed. Hoor je hem nog? Over de zonde? Over godsstraf? Over onze schuld? Over de storm die zal komen om ons te treffen? Over de zonde van onze ouders? Van onze grootouders? En van wie allemaal niet? Kijk naar mij en zie hem. Als wij overspel plegen, zijn wij verloren en zonder. Verloren en zonder. Hoe lang geleden, moeder? Dat is al lang moeten bidden, jongen. Hoe lang geleden? Ze vochten daar in het water. Daar heb je niet over te praten. Gij zult geen overspel plegen. Je moet niet uit de Bijbel lezen als de Bijbel niet voor je ligt. Heeft hij die Bijbel meegenomen in zijn graf? Spoel je mond, lasteraar. Verdwijn. Ga weg hier. Zo heb je niet te praten. Je vader en je moeder moet je eren. Dat staat er ook. Ik wil jou nooit meer zien. Ik zal voor je bidden. Meer kan een mens niet doen. Verdwijn van mijn erf, van mijn goed, Giel-Jan Bij. Je hebt het gezegd. Ze heeft het gezegd. Heb je dat gehoord, vader? Ik ben niet jou, jij bent niet mij.
Giel-Jan Pij is nou eindelijk vrij. Ontaard ben je en verloren. Nooit wil ik jou meer zien. Je hield me tegen. Je laat me gaan. Weet jij dan eindelijk, mens, wie en wat ik ben? Een zondaar. Het arme mens is gekrepeerd door de beet van die dolle hond. Oordeel niet over anderen, jij. Van jouw zeeman gekregen. De dooien laten vergif achter. Te zoet om te sterven. En te zuur om te kennen leven. Het is gezien, vrouw. Het is niet verborgen gebleven. Starre Giel werd Kankjoren dol en sloeg als een stomme stier op hol. Eeuwig brandende hel, zei je. Willem, heb je alles gehoord, Willem? Ik ben niet doof. Kom beneden. Wat heb je te zeggen? Er is genoeg gezegd. Op de dag dat je vader verdronk, lag jij ziek in bed. Je was bijna verzopen in een sloot. Het is niet vergeten, moeder. Giel heeft ze zien vechten. Vader probeerde de zeeman te redden. Geloof je dat? Dat is het beste om te geloven. Dat is niet waar. Het is allemaal zo lang geleden, moeder. Motten we er nog mee? Ik wist dat ik erover praten moest. Op een dag. Het is je vergeven. Door wie? Jij bent genoeg gestraft. Wat moet je niet van me denken, jongen? Ik heb het altijd geweten van jou en die zeeman. Ik hoorde vader en jou praten. Ik schaam me. Zal hij echt nooit meer terugkomen? Ik blijf. Wat wil die jongen toch? Hij komt terug. Denk je ook niet? Beloofde land, wat dacht je? En wat gaan we nou doen? Ik
Als je zo'n vraag aan meidje dat zo verkeerd. Beloofde lam, dat is toch mooi? Wat wil je nog meer? Hoort! Je bent gek, Giel. Hoort! Ga niet zo hard. Het wordt zo moe. Oh, zeg ik. Ja. Het was even net echt niet. Jij en ik. Je bent zo'n mooi meisje. En je weet het zelf niet. Oh, dat weet ik best. Waar gaan we nou naartoe? De verte. Daar helemaal, daar komen we nooit. Ach, dat kunnen we toch proberen. Flauwekul. Wij moeten afscheid nemen. Ik ga niet mee. Wist je toch wel? Ja, dat wist ik wel. Maar het was even mooi, niet? Jij en ik. En als je 's avonds naar de ondergaande zon kijkt, dan moet je maar denken dat ik daar ben. Op die plek. Zo gebeurt het. Dat is voor jou het paard, de Tilbury. Dat die bok maar versleten mag worden door het achterwerk van jouw vrijer. Maar waar ga je dan naartoe? Sst. Bert. Vreemdeling, wakker worden. Ik slaap niet. Ik kom toch ook niet bij jou, Stee? Dat is een geraaien. Je moet morgen maar gaan. Oh, moet ik? Daar voel ik niks voor. Als ik wegga, moet het de gedachte van mijn eigen zijn. Ik wil geen vreemd volk hier. Dat is nooit goed. Je moet me je verhaal nog vertellen. Ik het mijne. Een beetje gezonde jeuk. Zou wat. Nee, daar heb ik niks geen zin in. In weggaan. Het is een domme dag geweest. Is het niet? Maar een domme dag kan een fraai verhaal zijn. Heus. Wil je alles of niks van me weten? Niks. Dat is te veel. Je ziet er beroerd uit, mens. Ga naar Stee. De spoken zingen je wel in slaap. Wil je bij me liggen? Zeg nou maar nee. Kan je trots op jezelf zijn? Je praatjes raken me niet. Als ik niks gezegd had... Was ik misschien weggegaan? Je hebt gelijk. Een domme dag. Kom, man, ga slapen.
vergeet wat ik gezegd heb.